Presidentskandidaat Macron bezoekt Algerije en zegt tegen Algerijnse journalisten: de Franse kolonisatie was een misdaad tegen de menselijkheid. Zijn rechtse tegenstander Fillon beschuldigt Macron dat hij de Franse geschiedenis haat, wat hem president onwaardig maakt. De inmiddels herkozen president Macron bezoekt opnieuw Algerije om de 60ste verjaardag van Algerije te vieren. De eerste Franse president die geboren is na deze onafhankelijkheid zegt tegen Algerijnse journalisten: Franse excuses voor de dekolonisatie zijn uitgesloten. Maar Macron is niet helemaal blind voor de geschiedenis. 2 maanden later twittert hij: onvergeeflijke misdaden van de Republiek. Frankrijk vergeet de slachtoffers niet. De waarheid is de enige weg voor een gedeelde toekomst. Precies 60 jaar na de Algerijnse onafhankelijkheid blijft de Franse koloniale geschiedenis een zeer gevoelig onderwerp. Dat geldt ook voor excuses. De gevolgen van een van de bloedigste dekolonisatieoorlogen ooit, die 1,5 tot 1,5 miljoen Algerijnen het leven kostten, zijn nog steeds voelbaar in Algerije en Frankrijk. In deze serie presenteer ik jou het leven van Aimé Césaire en Frantz Fanon. Door middel van hun bijzondere levensverhalen vertel ik jou ook de geschiedenis van de grond waarvoor ze streden, Martinique en Algerije. In dit tweede deel vertel ik jou over de dramatische invloed die de Tweede Wereldoorlog op hen beiden heeft gehad en hoe de dekolonisatie de onafhankelijkheidsstrijd van Algerije verliep. Ook vertel ik jou over het schokkende racisme dat Frantz Fanon in Frankrijk meemaakte. Na deze video heb jij een duidelijker beeld van het thema kolonisatie en de negatieve gevolgen ervan. Een onderwerp dat dit jaar in Nederland veel in het nieuws zal zijn. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. In het eerste deel zag je dat Césaire als herboren uit Parijs terugkeerde, met een nieuwe zienswijze, de negritude, een Afrikaanse renaissance. Volgens hem was dit het wapen tegen het racisme op Martinique, dat een direct gevolg was van de Franse koloniale onderdrukking. De 26-jarige poëet Césaire ging in 1939 lesgeven op de enige school op Martinique waar gekleurden werden toegestaan. En daar gaf hij les aan Frantz Fanon. Maar toen brak de Tweede Wereldoorlog uit. Frankrijk beleefde een van de grootste vernederingen. Nazi-Duitsland bezette de noordelijke helft en de zuidelijke helft, Vichy, was een marionet van Duitsland. Vichy-admiraal Robert bezette in 1940 Martinique. In de volgende jaren beleefde het eiland de grootste onderdrukking sinds de slavernij. De Vichy-bezetters terroriseerden met behulp van de Béké de rest van de Martinicanen. De verhongerde bevolking moest bijvoorbeeld toekijken hoe de mariniers brood in de zee gooiden. In de zomer van 1943 choqueerde de tiener Fanon zijn familie met een mededeling tijdens het huwelijksfeest van zijn oudste broer. Fanon sloot zich per direct aan bij het vrije Franse verzetsleger. Dat de enthousiaste Fanon het heerlijke eten liet staan, dat verbaasde zijn familie net zo goed. Het Franse verzet stond onder leiding van de latere president, generaal Charles de Gaulle. Hij had iedereen in het Franse Rijk opgeroepen om mee te vechten tegen het racistische kwaad, het nazisme. 50.000 Martinicaanse jongeren beantwoordden met enthousiasme zijn oproep. Want admiraal Robert en de Béké die hem steunden waren voor hen inderdaad het symbool van dit kwaad. De Gaulle stond symbool voor vrijheid en gelijkheid. Op Martinique ging zelfs het gerucht rond dat de Gaulle een zwarte generaal was. Deze strijd voor vrijheid en gelijkheid zorgde dus voor broederschap tussen de gekoloniseerde Martinicaan en de Franse kolonisator. Voor deze idealen trotseerden jongeren als Fanon hun leven. Honderden van hen kwamen niet verder dan de kust. Op Martinique was er zoveel interesse in de strijd dat ze gemiddeld een week op het strand moesten bivakeren. Elke seconde kon dodelijk zijn door liquidaties van de militairen van admiraal Robert. De anderen, die de gammele bootjes naar het Britse buureiland Dominica wel haalden, riskeerden te verdrinken. De Martinicaanse jongeren die het uiteindelijk wel overleefden, zagen zeer snel hun idealen naar de zeebodem wegzinken. De Franse legerleiding zag liever geen donkergekleurde vechten tegen blanke Duitsers. En daarom werd Fanon per schip naar de oorlog in Afrika gestuurd. En daar zat hij in een onhygiënisch onderdek, propvol tussen ziek geworden donkergekleurde Antillianen met blanke officieren die hen uitlachten in het bovendek. Zouden deze Antilliaanse jongeren gedacht hebben aan de omgekeerde reis van hun voorouders?
Eenmaal aangekomen op de militaire basis in West-Sahara werd iedereen per niveau ingedeeld naar huidskleur. Dit betekende dat de blanke soldaat letterlijk en figuurlijk neerkeek op zijn Noord-Afrikaanse strijdmakker. En die weer op de Antilliaan. En die weer op de Senegalees. Bij het uitdelen van het eten werd dezelfde verdeling gebruikt. Antillianen kregen nog restjes van de blanken. Maar de Senegalezen kregen alleen lokale planten te eten. Jaloezie was het resultaat. Deze Toubab wordt voorgetrokken, schreeuwde een Afrikaan naar Fanon. Besefte deze Afrikaan dat hij zojuist Fanons laatste overgebleven ideaal had vernietigd. Want niet alleen de Franse universele gelijkheid bleek een holle waarde, maar ook de Afrikaanse negritude van zijn oud-leraar Césaire. En toch was Fanons gifbeker vol desillusie zelfs na de oorlog nog niet leeg. Paris outragé, Paris brisé, Paris martyrisé, mais Paris libéré. In 1944 vierde Frankrijk de bevrijding van de racistische naties in het hele land met ongekende feesten. Fanon was aanwezig op het feest in Toulon. Hoewel hij gekleed was in het militaire uniform dat deze stad had bevrijd en ondanks zijn talent in dansen, was er geen enkele vrouw die met het donkergekleurde Fanon wilde dansen. Volgens zijn broer verwondde dit Frans Fanon dieper dan de wond die hij eerder opliep door een mortiergranaat. Fanon keerde terug naar Martinique als een ander mens. Hij wilde zo graag de Franse universele mensenrechten verdedigen. Maar het enige wat hij bij terugkeer vernietigd zag, dat waren zijn idealen. Césaire, die juist in Frankrijk zijn idealen had ontdekt, noemde de Franse oorlog tegen de nazi's niet onze oorlog. En hij ging door met zijn idealistische strijd voor de Martinicanen. Door hen bewust te maken van de negritude. Admiraal Robert verbande Césaire naar Haïti. En net als Martinique was Haïti een Franse kolonie waar tot slaafgemaakte Afrikanen op plantages werkten. Maar in tegenstelling tot Martinique was Haïti een vrijgevochten onafhankelijk land. Dankzij hun unieke succesvolle slavenopstand uit 1791 met de Franse Revolutie als hun rechtvaardiging. Maar omdat het vrije Haïti daardoor het Europese systeem van kolonisatie en slavernij in gevaar bracht, werd het land de paria van de wereld en verviel het in chaos. Césaire schrok van wat hij hier zag. Zoals Haïti, zo mocht hij Martinique nooit worden. Martinique kon nooit onafhankelijk worden. De antikoloniale poëet Césaire deed de belofte aan zichzelf. Met zijn pen zou hij fel en kritisch blijven schrijven tegen de Franse kolonisator. Maar met zijn andere talent, zijn mond, werd hij pragmatisch, doelgericht en effectief. En daarmee zal hij Martinique, de nieuwe naoorlogse wereld, laten betreden. De jaren dat de Tweede Wereldoorlog duurde zijn op één hand te tellen. Maar de veranderingen die de wereld daarna kende zijn ontelbaar. De Europese bezetter bleek kwetsbaar en te verslaan. De Verenigde Staten werden de nieuwe supermacht. Kolonisatie raakte uit de mode en dekolonisatie werd overal populairder. In steeds meer kolonies kwam de bevolking in opstand en Martinique koos een tegenovergestelde pad. 19 maart 1946 stemde het Parijse parlement in met een wetsontwerp van een jonge Martinicaanse gedeputeerde, Aimé Césaire. Door deze wet was Martinique kolonie af, maar tegelijkertijd werd het eiland vanaf nu ingelijfd als onderdeel van Frankrijk. Césaire was zojuist verkozen tot leider van de communisten op Martinique en mateloos populair, vooral bij de vrouwen. Césaire sprak zelfs zo mooi en poëtisch Frans dat de vrouw flauw viel tijdens een van zijn speeches. De gedesillusioneerde Fanon wilde, net als zijn grote voorbeeld Césaire, weg uit het verstikkende Martinique en ging in 1947 psychologie studeren in Frankrijk, in Lyon. Ook daar ging zijn vernedering door. Toen hij in bus instapte, riep een kind: "Kijk mama, een 9. Zelfs de stadsprostituees wezen hem af, vanwege zijn huidskleur. In de blanke Josie vond hij wel zijn levensgeluk. Maar toen hij met haar hand in hand door het stadspark liep, zag de politie in hem een pooier en werd hij gearresteerd. Toen het tijd was voor zijn scriptie, besloot Fanon iets te doen wat nog niemand eerder had gedaan.
Hij mixte psychologie met andere wetenschappen als filosofie en analyseerde zijn Martinicaanse samenleving. Zijn scriptie werd afgekeurd, maar de toenmalige leider van het Algerijnse verzet in Frankrijk ontdekte zijn werk, bracht het uit als Zwarte huid, witte maskers. En het boek is nu een van de grootste antikoloniale bestsellers. Fanon beschreef dezelfde problemen als zijn grote voorbeeld zijn oud-leraar op het Victor Schœlcher, Césaire. Toch groeide de afstand tussen de twee. Op mentaal gebied keurde Fanon de praktische politiek en het wetsvoorstel van Césaire af. Maar ook letterlijk. Fanon besloot zijn geboorte-eiland voor goed te verlaten. In 1953 werd hij psychiater in een koloniaal ziekenhuis in Blida in Algerije. En daar kwam Fanon oog in oog te staan met de vleesgeworden gevolgen van de Franse kolonisatie, die hij tot nu toe alleen beschreef. Hij kwam in contact met slachtoffers en daders van de bruutste martelingen. Marteling was een belangrijk onderdeel van het koloniale systeem, want dit was onderdeel van de ontmenselijking van de gekoloniseerde medemens. Ontmenselijking is het ontkennen dat de ander een mens is. Mensen onderscheiden zich graag van dieren, maar de manier waarop mensen de ander behandeld hebben in de geschiedenis is met recht beestelijk te noemen. De ander. Het is de basis van elke cultuur. Want cultuur heeft het nodig om de ander belachelijk te maken, om zichzelf de beste te noemen. En daarom is discriminatie zo gevaarlijk. De stap naar ontmenselijking is dan niet groot. De mens onderscheidt zich dan niet meer van het dier, maar behandelt de ander als het dier. In het eerste deel vertelde ik jou over de meest zichtbare ontmenselijking, de slavernij of Martinique. In Algerije ontdekte de psycholoog Fanon dat de kolonisator met marteling hetzelfde wilde bereiken, namelijk het ontkennen van de identiteit van de gekoloniseerde. Maar hoewel martelingen zorgden voor psychoses of misschien nog erger bij slachtoffer en dader, werd gek genoeg bij sommigen ook eens duidelijk wat voor Fanon altijd al duidelijk was. Ongeacht huidskleur, taal of cultuur, en ook als het brein blokkeert, dan communiceert het lichaam van slachtoffer en dader van marteling op precies dezelfde manier. Het hart bonst op dezelfde manier en het bloed kleurt even rood. In Blida veranderde Fanon zijn ideologische mentale vrijheidsstrijd in de fysieke onafhankelijkheidsoorlog tegen de Franse onderdrukker die hem al zijn hele leven vernederde. In Algerije vond Fanon het Afrikaanse land waarna Césaire zijn hele leven naar op zoek was geweest. Fanon sloot zich aan bij de ALN, het Algerijnse bevrijdingsleger, dat geweld niet schuwde. Toen Victor Schœlcher in 1848 de slavernij op Martinique afschafte, eigende hij in dezelfde wet Algerije toe als onlosmakelijk onderdeel van Frankrijk. Als Tine Fanon hierbij had stilgestaan, toen hij zijn leven voor Frankrijk wilde geven. En als hij toen had geweten welke invloed dit besluit van de naamdrager van zijn school op de rest van zijn leven zou hebben, had hij dan misschien andere keuzes gemaakt? Vanaf 1848 verhuisden 1 miljoen Fransen naar de overkant van de Middellandse Zee. Ze werden Pieds Noirs genoemd, veranderde Algerije naar hun hand, in de parel van hun rijk. Voor hen was Algerije geen kolonie, maar Frankrijk. Door de nieuwe tijdsgeest na de Tweede Wereldoorlog groeide het verzet in Algerije tegen de Franse bezetter. Helemaal toen Frans Indochina in 1953 de onafhankelijkheidsoorlog van Frankrijk won. In deze nieuwe wereld voelden de Algerijnen zich sterker dan ooit. Maar Frankrijk was vastberaden dan ooit om niet nog een koloniale oorlog te verliezen. De vroege ochtend van 1 november 1954 staat in Algerije bekend als Rode Allerheiligen. De guerrilla's van het Algerijnse bevrijdingsleger pleegden door het hele land aanslagen en elke Algerijn werd opgeroepen om mee te doen aan deze nationale strijd. In het begin waren de meeste Algerijnen nog tegen onafhankelijkheid, maar dat veranderde toen de door Frankrijk gesponsorde terreurgroep de Rode Hand in Algerije aanslagen ging plegen. Beide partijen maakten zich schuldig in de volgende jaren aan bloedbaden onder burgers, Pieds Noirs of moslims. Albert Camus, beroemde schrijver, een vriend van Césaire, Nobelprijswinnaar en Pieds Noirs, riep op tot vredesonderhandelingen. Maar de Pieds Noirs noemden hem verrader en de Algerijnse vrijheidsstrijders noemden hem een dwaas. Fanons ALN wilde meer internationale en Franse media-aandacht en verergerde daarom de terreur.
Generaal Massu kreeg van Parijs de vrije hand om met alle middelen het verzet neer te slaan. Maar toen de martelingen en misdaden van het Franse leger bekend werden, kreeg de ALN echt de media-aandacht die het verlangde. De Fransen en de wereld zagen dat de pacificatie van Algerije helemaal uit de hand liep en was veranderd in een bloedige oorlog. Volgens veel Fransen kon maar één man de chaos oplossen: de generaal die Frankrijk van de nazi's had bevrijd en voor wie Fanon en 50.000 andere Martinicanen hun levens hadden willen opofferen: Charles de Gaulle. Op 13 mei 1958 pleegden rechtse legerleiders een staatsgreep in Algiers en eisten een staatsgreep in Parijs. Hun eis: Vive de Gaulle. De Gaulle moest president van Frankrijk worden. Maar de staatsgreepplegers waren onzeker van hun succes, want de communisten leken ook de macht in Parijs te krijgen. En daarom bezetten de coupplegers Corsica als chantagemiddel. Frankrijk stond op de rand van een burgeroorlog. President Coty bezweek voor de coupplegers en hij vroeg de Gaulle om president van Frankrijk te worden. De Gaulle accepteerde, maar hij had wel twee eisen: een nieuwe grondwet en de absolute macht voor een half jaar. De Gaulle kreeg zijn zin en sinds zijn presidentschap van 1 juni 1958 bestaat daarom in Frankrijk de Vijfde Republiek. Het maakt de Franse president tot de president die de meeste macht bezit van alle democratieën ter wereld. 3 dagen later bezoekt de Gaulle Algerije en spreekt hij het leger en de Pied Noir toe met de legendarische woorden: Je vous ai compris. Ik heb u begrepen. Zijn luisteraars zijn doordolle. Ze krijgen hun Algerijnse parel weer terug. Maar ze hadden het mis. Ze hadden de Gaulle's dubbelzinnige woorden verkeerd begrepen. De tactisch slimme nieuwe Franse president zag namelijk hoe de situatie echt was: uitzichtloos. Bovendien groeide de internationale druk op Frankrijk om een einde te maken aan Algerijnse kolonisatie. Op 16 september zegde de Gaulle dan ook toe dat Algerijnse zelfbeschikking een mogelijkheid was. De Fransen in Algiers waren woedend en voelden zich verraden. Op 8 januari 1961 kondigde de Gaulle een referendum aan voor zelfbeschikking in Algerije en startte hij geheime vredesonderhandelingen met de Fanons ANN. Extreemrechtse Franse soldaten hadden de terreurgroep OAS opgericht en de Gaulle was hun belangrijkste doelwit. Maar de president overleefde 31 moordaanslagen. Zoals toen hij langs een bermbom reed die daadwerkelijk afging en zijn weg veranderde in een vuurzee. Zijn chauffeur wilde remmen, maar de Gaulle eiste gas te geven. Het was zijn redding. Of toen zijn Citroën door 187 kogels beschoten werd. De president reageerde direct met: wat kunnen die slecht schieten? Maar de OAS pleegde ook vele aanslagen op burgers, op scholen en ziekenhuizen in Algerije en Frankrijk, met als toppunt 120 bommen per dag. Het onvermijdelijke gebeurde toch. Na 2 referenda en steun van de bevolking verklaarde de Gaulle op 3 juli 1962 Algerije onafhankelijk. ALN-strijder Frans Fanon overleed op 6 december 1961 en heeft het Algerijnse succes van een half jaar later dus nooit meer mogen meemaken. Daarentegen maakte hij 3 jaar eerder wel bijna de onafhankelijkheid van zijn geboorte-eiland Martinique mee. Maar in tegenstelling tot zijn geliefde nieuwe vaderland Algerije kwam dit niet door een vrijheidsstrijd tegen Frankrijk, maar was de aanleiding, net als in Algerije, een referendum dat uitgeroepen was door president de Gaulle. Met het referendum van 28 september 1958 kreeg de Martinicaanse bevolking namelijk de keuze om voor onafhankelijkheid te stemmen. Maar 95% van hen stemde nee, op stemadvies van Aimé Césaire. De leraar die Fanon ooit idealiseerde, maar die hij nu opnieuw, na zijn departementalisatiewet uit 1946, zwaar bekritiseerde. Beroofd van zijn 3 vaderlanden en van zijn idealen, overlijdt de ongelukkige Fanon in de Verenigde Staten, een land dat hij haat om het staatsracisme. En toch leven Fanons ideeën voort in Algerije, maar ook op het geboorte-eiland dat hij lijkt te zijn vergeten. En dat hem lijkt te zijn vergeten. En zelfs leeft hij voort in de leraar die zijn leven ooit veranderde, op het Victor Chauchet Lyceum in Fort-de-France. In een andere wereld, uit een ander tijdperk.